Appie Baantjer was zijn libbelang een fanatiek sammeler van modelspoortreinen. Maar hij roept net maar zijn hobby te keer. Hij voert dat ik een beetje stilhouden. Omdat misschien wel hij bang weer dat de volle alie de soer van het werk wat er eigenlijk waar wordt. En dus ik begreep dat ik wel dat er een aantal dingen, dat je op een gegeven moment zo allemachtig bekend bent in een land, dan wil je een aantal dingen wil je privé houden. Dus dat begreep ik wel. Baantjer en het museum binnen geen onbekende voor elkaar. De schreeuwer kwam regelmatig even op visite. Maar dat hij zijn collectie aan het museum nalitten voer, was hier net bekend. Een absolute boppenslag. Het is een eenmalige, unieke collectie. Hij heeft eigenlijk bij elk boek wat hij geschreven heeft, hij heeft ongeveer 70 boeken geschreven, kon hij zich ook permitteren om weer iets aan te schaffen, een locomotief of een wagon. Zo heeft hij zijn collectie opgebouwd tot bijna 100 stuks en die zijn nu in het museum. De opbouw van de baan had goed 2 jaar in beslagname en meer dan 2000 vrijwilligers horen. Met name het feit dat er ook een hoop schilderwerk aan te pas is. Op het moment dat je een stuk schildert, dan ben je misschien 20 minuten mee bezig. Maar daarna kan je er 2 dagen weer niks mee. Dus daar gaat ongelooflijk veel tijd in zitten. En het is op zich een grote klus. Het museum hoopt dat de Baantjerbaan een soort extra mensen naar het museumlokje zal. Ja, dit is absoluut een trekker. En wat er bij de opening ook al gezegd is, het is nooit klaar. Dus we zullen altijd nog kleine dingetjes vinden. We zeggen nou, we kunnen dat nog doen en we kunnen dat nog doen. Dus we zullen er altijd mee bezig blijven.